Hallo sapgeleerdjes van Justice Perkament, dus welkom bij een gloednieuwe aflevering van de Soundtracks Top 10. Nee, het is dit keer geen Top 10, het is een Soundtracks Top 20. We gaan vandaag de Top 20 Mario Party Soundtracks ranken. En daar heb ik heel erg veel zin in. Het kan heel goed zijn dat ik er een hoop ben vergeten, want ja, er zijn superveel games. Ik weet ze niet allemaal meer. Dus het kan heel goed gebeurd zijn dat ik wat leuker ben vergeten, maar laat het dan even weten in de reacties. Ik ga jullie nu mijn nummer 20 vertellen. Op nummer 20 staat Chase and Overtake van Mario Party 8. Ik vind dit wel zo'n beetje zo'n liedje dat je echt moet rushen, weet je wel. Bij van die minigames dat je echt snel moet zijn om het einde te halen. Dat vind ik echt bij dit liedje passen. En daarom staat deze op nummer 20. Op nummer 19 staat Welcome to Mario Land van Mario Party 2. Wat het liedje al zegt, Welcome to Mario Land. Gewoon een welkom naar het spel. Dat vind ik wel echt bij... Ja, dit liedje hebben ze daar heel goed voor uitgekozen. Ik vind het in ieder geval leuk bedacht, dit liedje. En daarom dat hij op nummer 19 staat. Op nummer 18 staat Wide Wide Ocean van Mario Party 1. Dit is gewoon een leuk liedje van een bord. Het is zeker voor de allereerste Mario Party is het best een goede soundtrack. Dus vandaar dat deze op nummer 18 staat. Op nummer 17 staat Magma Mine van Mario Party 9. Ik heb Magma Mine gekozen op nummer 17, omdat ik vind Mario Party 9 op zich niet zo heel erg leuk. Maar dit liedje is dan wel weer heel goed gekozen voor de scenery waar ze zich in afspeelt. Dus ik dacht van, nou, het liedje krijgt wel credits, ook al is de game niet zo goed. Op nummer 16 staat Mr. Blizzard is Mad uit Mario Party Island Tour. Je liedje is gewoon een beetje een derpy liedje. Ik vind het gewoon grappig om te horen. Ik zie gewoon die sneeuwpop ook gewoon vormen met een boos gezicht. Ik vind het gewoon, ja, een perfect liedje. Op nummer 15 staat Whimsical Waters Team 2 uit Mario Party 10. Dit liedje is best wel, ja, het speelt zich onder water af. Dat merk je gewoon heel goed aan de muziek. Ik vind het ook een grappige baan met die draak, dat je daar allemaal kisten kan kiezen. En daar zitten dan sterretjes in. Ik vind het gewoon een hele leuke tune. Dus vandaar deze op nummer 15. Op nummer 14 staat Snowflake Lake uit Mario Party 6. Zoals jullie nu op een gegeven moment wel weten, is dat er altijd wel een liedje wat met sneeuw te maken heeft in mijn top 10 / top 20 zit. Omdat ik daar altijd een kerstgevoel van krijg. Zo hetzelfde bij dit liedje. De baan zelf is ook best wel leuk. Ik vind alleen dat het liedje zo een beetje te hard gaat meestal. Maar ik vind het wel een leuk liedje. Dus vandaar deze op nummer 4. Op nummer 13 staat Wiggler's Garden. Uit Mario Party DS. Dit liedje me geeft me een klein beetje nostalgische gevoelens naar vakantie. Dat ik de hele vakantie altijd Mario Party DS aan het spelen was. Ik vind vooral de story mode van Mario Party DS heel goed. En daar komt deze natuurlijk ook weer voor. Dus vandaar dit liedje op nummer 13. Op nummer 12 staat Sail the Canals van Mario Party 7. Ik vind, dit liedje moet me altijd aan Italië denken, aan Venetië. En daar lijkt het level ook op, maar ook het liedje is zo goed gekozen voor het level. Ik vind het heerlijk om naar te luisteren en dit moet me altijd denken aan Mario Party 7. Naar mijn mening de beste Mario Party. Dus vandaar. Op nummer 11 staat Cruise Choices van Mario Party 7. Een van de weinige niet... in-game liedjes, zeg maar. Dit is meer van tevoren als je inderdaad een cruise gaat kiezen.
dus een Bart gaat kiezen. Ik vind dit echt een heerlijk liedje. Ik kan hier echt heel lang naar luisteren. Dus vandaar dat ik dit liedje eventjes op nummer 11 heb staan. Op nummer 10 staat Title Screen van Mario Party 3. Ik vind dit gewoon een heel vrolijk liedje. Ik heb Mario Party 3 niet zo heel vaak gespeeld, maar ik vind dit wel gewoon een heel vrolijk liedje. Heel goed gekozen, zeker voor zo'n oud spel. Vandaar dat deze op nummer 10 staat. Op nummer 9 staat An Adventurer van Mario Party 5. Dit is het liedje van de baan Pirate Dream. Ik vind dit gewoon heerlijk om naar te luisteren. Ik kan hier echt wel lang naar luisteren. Ook omdat het best van oude Mario Party is. En dat ik, als ik daar dan weer naar terugdenk van de goede oude tijd. Van de goede party met vrienden. Ik vind het geweldig. Op nummer 8 staat Tropical Island van Mario Party 1. Dit is een van de weinige Mario Party 1 liedjes die ik me nog echt zo goed kon herinneren als deze. Ik vind dit echt een leuke tune. Op nummer 7 staat Koopa's Seaside Soirée uit Mario Party 4. Ik heb deze gekozen omdat ik ook het level zelf heel vet vind. Dat je dus in het midden een grote hotel hebt die steeds groter wordt. En elke keer probeer je dan met je maatjes dat hotel zo groot mogelijk te maken. En dan is er weer een vloedgolf dat het helemaal kapot maakt. Ik vond het altijd een heel leuk level. Dus vandaar dat deze op nummer 7 staat. Op nummer 6 staat Climb the Peak van Mario Party 7. Dit is gewoon, ik denk, een van mijn favoriete levels van alle Mario Parties uit mijn favoriete game Mario Party 7. Ook omdat ik dit level heel vaak heb gespeeld en dat mijn vader deze ook heel vet vond om te doen. Ik vind dit ook een heerlijk liedje, gewoon een beetje zo'n Chinees liedje. Lijkt een beetje op die ene Mario Kart baan. Moet je maar eens naar de Mario Kart 8 soundtracks top 10 kijken, want daar vertel ik je er ook nog een beetje over. Dat is in ieder geval de reden waarom deze op nummer 6 staat. Op nummer 5, You Are The Star van Mario Party 5. Dit vind ik gewoon, vroeger was het zo van, dan vind je dat echt heel, echt super leuk om te doen. En dan is het nog niet zo lang als zitten en dan zijn die 20 turns voorbij. En dan denk je, oh, dan is het afgelopen. En dan hoor je dit liedje van, oh, waarom, ik wil nog een keer. Dat moet me een beetje dit liedje aan denken. Dus vandaar deze op nummer 5. Op nummer 4, Dream Country van Mario Party 5. Dit is gewoon zo'n vrolijk liedje dat hij in mijn top 20 moest. En ik werd er zo vrolijk van dat hij daarom ook zo hoog in mijn top 20 staat. Deze staat daarom ook op nummer 4. Op nummer 3 staat Start the Party van Mario Party 4. Dit is qua menu song een van de beste songs die ik ooit gehoord heb. Het is gewoon heel erg rustig, maar toch gewoon lekker om naar te luisteren. Op nummer 2 staat A Play A Minigame van Mario Party 1. Dit is gewoon van alle, want elke Mario Party heeft die hoor, een menu voordat de minigame begint, waar de uitleg staat. En daar is dit toch wel de beste song van. Dus vandaar dat deze op nummer 2 staat. En op nummer 1 staat You Are The Star van Mario Party 4. Dit was het magischste liedje die je maar kan bedenken van Mario Party. Dan is je game afgelopen en dan zie je dat je op de 3 blokken staat dat je de superstar bent geworden. En dan hoor je dit fantastische liedje en dan ga je kijken bij de statistics hoe je iedereen zo hard geowned hebt. Het is zo'n fijn liedje om naar te luisteren. Ik ben heel erg blij dat dit mijn nummertje 1 is. Ik wil je bedanken voor het kijken van deze aflevering van de Soundtracks Top
20 deze keer. De volgende keer zal het waarschijnlijk weer gewoon een top 10 zijn. Ik wil jullie erg bedanken voor het kijken. Ik heb nog maar één ding te zeggen en dat is adios amigos.